Hallo iedereen, welkom bij deze nieuwe video. Deze video is speciaal van de katten. We gaan net zien wat we allemaal precies hebben gehad van de dierenvoedselbank. Tot zometeen. Hallo iedereen, welkom bij deze nieuwe video. Deze video is speciaal van de katten. We gaan net zien wat we allemaal precies hebben gehad van de dierenvoedselbank. Tot zometeen. Nou, dat hebben we gehad. We hebben heel veel dingen gehad. We hebben onder andere begonnen met een boekje tot even genoemd. Politieboekje zit er ook bij voor de dierenbescherming. Hier een handboek samen voor dieren kan je ook meer weten, meer over nalaten over de hulp van dieren in nood. Kan je hier een bedrag instorten. We hebben gehad 24 zakjes van de Happy Cat, allemaal met de smaak lam. We hebben gehad 1, 2, 3 zakjes. 3 zakjes van Sam Field, Turum met filet. Deze gaan we zeker ook testen, daar heb ik nog een video van. Felix, ga weg! Wegwezen! Felix, je mag niet op tafel. We hebben nog een zakje met lam levensmaak. Sorry mensen dat ik aan je zei wegwezen. Maar het gaat om dat Felix die zo'n straatje heeft. Maar Felix vindt het heel leuk om op tafel te springen zodat de camera weer valt. Dat is niet handig. Wat? Dat is niet handig. Het zijn snoepjes met vis en met eend. Jij moet eraf. Eraf. Nee. Momentje, Max. Sorry mensen, daar ben ik weer. We hebben gehad Felix snoepjes. Die zijn bij mijn Felix heel erg gratis populair. Maar dat krijgen ze nu niet. Felix waagt niet. Oh. Nee. Felix snoepjes. Niet zo hard tegen die tafel zo. Kaassnoepjes hebben ze hier ook. Dat vinden ze ook heel erg lekker, kaassnoepjes. En dan heb ik hier wiskelsnoepjes. Ik weet niet. Wiskelsnoepjes, ik weet niet. Ik weet het er al niet bij, volgens mij. Is het. Ook kip en kalkoenen. Zalmbrokjes smaak. Daar heb ik ook een van. Zalmbrokjes. Daar hebben we iets van 5 zakken van. Dat is heel erg. Dat vinden ze super. Razend populair bij ons, die zakken. Dat gaat ook echt heel snel. Ik heb nog een zak met zalmbrokjes. Goeie handvat. Ik ga hem even op de grond zetten. Ik heb nog een zak kattenbrokjes van zalm smaak. En dan hebben we nog een zak brokjes. Dit is van tegen haarballen. Dus dat is een sap. Dus trouwens 4 kilo, dus dat is heel veel. Dan heb ik het een beetje zat bij Felix, sorry mensen. Maar soms kan je even niet anders. 3 zakjes
biefstuk smaak. Die gaan ze ook testen, daar heb ik ook een video van. Als eentje. Misschien heel boos op mijn broek maken. Dit is sierbouw kattensoep. Dit is dan als wij soep gaan eten, krijgen zij dat ook. Alleen dan op een eigen manier. Een eigen ding. Nou, de vis-duk snoepjes. Gaat ook een video van komen trouwens. Trouwens een hele doos wat ik hier heb gehad. Het zijn trouwens 4 biefstuk zakjes. Nog lam of kattenvoer. Heel erg. Hoe lekker vinden ze dat? Over het algemeen. Nog zo één. Vonden jullie dit nog eventjes? Oké. We hebben ook nog iets gekocht in de winkel, schat. Het ligt in mijn mandje. Kattenvoer. Oké. Ik had tegen de camera. Nee. Ik heb nog iets gekocht, maar dat heb ik wel gewoon gekocht in de winkel. En dat is en Felix voer in de doos. En nog iets anders om te testen met die katten van ons, met die kindjes. Dat lukt niet. Ik ga het even pakken. Dit heb ik namelijk zelf gekocht. Het is lam smaak met Lily's Kitchen. Dat is ook een kattenmerk. Ik ben benieuwd hoe ze dat vinden. Maar dat heb ik overigens zelf gekocht, dus het is niet gesponsord. En dit hebben we gekregen van Vertegen en Tosland. Hebben we gekregen van een dierenvoedselbank. En natuurlijk het boekje waar ik ook een andere video mee ga opnemen. Dus het komt wel goed. Bedankt iedereen voor het kijken. Vonden jullie het nou leuk? Doe dan zeker even een duimpje omhoog. Vergeet te abonneren op ons kanaal. Bedankt voor het kijken. En laat ons helpen tot aan de 2000 abonnees. Iedereen bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Doei doei!